can stop spewing out of my mouth. Waarom hel je hem deze navigatiebregen nou naar Ameland? Nou, hij hoort hier thuis. Hè. Hij is afkomstig van de voormalige veerboot De Zier. En wij kunnen hem fantastisch gebruiken en we zijn ontzettend blij dat Wagenborg hem beschikbaar heeft gesteld voor ons maritiem centrum hier in Holm. Hoe gaat het? Goed, goed. We hebben nog geen tegenslag. The sound drags a net through the twilight. Dit is een hele logistieke operatie. Het dit voor jou ook nog spannend? Wees heel er nog even nog in zitten? Ja, natuurlijk. Zeker toen er wat problemen waren met de verplaatsing van de brug over het Wad. Dat heeft wat vertraging opgelopen door het feit dat de boot is vastgelopen. Ja, hij mag er net overwaaien. Nee. Dan krijgen wij hem op ons hoofd volgens mij. Zo, dat voelt dat wat. Nee, hij staat goed geborgd. Dus de mensen van Wagenborg hebben verzekerd dat er niks mee kan gebeuren. Dus daar vertrouwen we op.